Erik, verwacht jij zaterdag hier thuis tegen Sparta weer speelminuten te krijgen? Ik hoop het. Het zou leuk zijn. Wel een indicatie gehad? Ik heb wel een idee, maar we houden nog even. Spreek het eens uit. Nee, we hebben nog niet officieel de opstelling, dus we wachten even tot morgen. Sparta, toch een speciale tegenstander voor jou, denk ik. Ja. Daar is het ooit begonnen in het betaalde voetbal. Ja, en ik heb heel mijn jeugdopleiding daar bijna gehad. Dus ik heb daar 8 of 9 jaar gezeten. Dus dat is zeker speciaal. En ik heb zin in om morgen lekker te voetballen weer. 2009 scoorde je 3 keer voor Sparta tegen ADO. Als je daar eentje scoort morgenavond, dan zou je tevreden zijn, denk ik. Ja, als eentje genoeg is, dan wel. Maar het was inderdaad een bijzondere avond. De week nog heel goed. Duplan was er ook bijna aan de andere kant dan. Ja. Morgen hoop ik natuurlijk dat ADO wint. Hoe schat jij Sparta op dit moment in? Het is wel moeilijk in te schatten, want ze hebben een mindere periode. Maar clubs kunnen natuurlijk altijd weer uit dat dalletje komen. En daar hebben ze altijd 1 wedstrijd voor nodig. Dus daar gaan we voor zorgen dat niet tegen ons is. Je hebt nu tegen Ajax en tegen Feyenoord heb je speelminuten gemaakt. Voel je aan jezelf ook dat je er steeds beter in komt, laat ik het zo zeggen? Ja, daar was ik heel blij mee. En ik hoop gewoon dat ik nu meer minuten nog kan gaan maken. En ik was er blij mee en ik hoop nu lekker door te gaan. Trainers zijn net tijdens de persconferentie. Valkenburg kan je eigenlijk overal neerzetten, maar wat is jouw voorkeur? Mijn voorkeur is dat ik speel. En, niet gebonden aan positie? Ik heb voorkeurpositie in de spits of daarachter. Dat zijn denk ik mijn beste posities. Maar ik ben ook naar ADO gekomen. Ik wil gewoon voetballen en ik wil ergens staan waar het team mij nodig heeft en waar ik van waarde kan zijn. Zondag was dat op rechtshalf en dat ging ook lekker. Dus ik wil gewoon lekker voetballen en waar de trainer me nodig heeft zal ik staan. Tegenwoordig wordt alles bijgehouden in statistieken, et cetera. 7 verschillende BVO's heb je nu gespeeld. Als je scoort, zou je de speler zijn die naast mij, en er zijn er nog een paar, ook weer scoort bij de 7e club. Ja, gaan we maar doen dan. Hou je dat zelf bij, dat soort toestanden, of niet? Ik krijg het genoeg te horen, dus ik weet, ik ben op de hoogte. Tot slot, wat voor soort wedstrijd verwacht jij zaterdagavond hier? Ik hoop gewoon van onze kant een stormachtige wedstrijd. En gewoon een hele leuke wedstrijd om te zien, maar wel met wij als winnaar. En 3 punten? Ja, absoluut.